Nou, wij hebben hier bietenladers. Hier is iemand bezig, die rooit op het ogenblik reden bieten. Dit is echt uniek, deze machines. Want de gewone standaardmachines, daar ben je appelrooiers, werd dit mooi gebeurd. En die kinderen net met erop komen, die plakken dicht. Die willen meer rijden, dat wil helemaal niks meer. Dat feest is over. Toen ben wij op het idee komen om een bietenlader aan de gang. Maar niet te morgen hebben we een pensioen, hebben we 4 minuten kacht. Hebben we weer wat verorings aan die, hebben we het ombouwd. Nou, dat we denk ik alle voren toen hebben proberen. Nou, toen zijn we direct zo, dit wordt het. Dit is een succes. De gangbare machines, dat wil nog meer. De tijd is, die leent er net meer vol, maar de grond helemaal niet meer. Dat is echt onmogelijk om daar nog maar te werken. En deze machine die doet het al. En dat is een oplossing die normaal net voorkomt. We hebben ik lang gedacht, 70 dagen hebben we het net van. En het is in één keer een succes. Want normaal om deze tijd ben alle vruchten van het loon af. Het loon is geploegd, laat het erbij. En dan laat het gewoon op winter voor. Ja. En dan is iedereen in de score bezig. Dan is er net met op loon wat oogsten. Waarom kon ze dan in het oogsten? Omdat het de hele juiste wierd weer. De grond weer constant verzadigd eigenlijk. En altijd aan wessen vier weer dat ze mooi oogsten konden met de normale machines, de gangbare machines. En dan begon het terrein. Dus iedereen kwam er zo'n beetje in om. Nou ja, het is druk hè. Maar het gaat. Het gaat, net meer, net minder. Het kan eigenlijk net. Eigenlijk beschadigen ze wat te volgen. Maar lezen leren kan ik net. Dus het is nog een paar uur, dan vriest het, dus dan is het laat. Ja. We hebben kiezen tussen twee kwaden. Niks oogst of wat minder en wat beschadigen. Maar dat is het wel. Ja. Ik heb moeilijk lezen litten. Nou, dat gaat je het hard, hè? Want je ziet dat wil je oogsten. Dus, Maar we weten net wat verstandig is. Dus, maar lezen litten is wat laatste wat je wilde. Dus dan maar zijn we niet direct aan boord. Wij breien moeskes voor de pasgeboren poppen in India. Want de meeste keelskipjes de meeste warmte door de holle verliezen. In Nederland krijgen ze voortendaags alle popjes een moeskop. Maar dat is in die landen nog net bekend. Maar het is toch altijd small heat? Nou, de nacht net. En het is een verrekt groot land. Maar de bergen is te verhipte koud. En hoeveel moeskes heb je al bereiden? Liet ze 100 of 100, ik weet het net. 100? Ja, want je gaat samen in kleer. In het weekend heeft zij zo'n kleer. Maar het is wel apart zeker dat ze moeske dan in de bergen van India tot land komt. Ja, ik zoek best eens even sjenwollen hoe het er stiert. Maar ja, dat is net voor uw zwijlijn. Nou, misschien kun je er een e-mailadres innooien of zo, dat ze iets opsturen. Nou, ik denk dat ze daar in die hutjes daarboven in die bergen, dat ze denken, ja, een e-mail of telefoon zelfs aan. Het is zelfs al wat leuks, ja. Dus zijn er maar een hip bij straks? Ja jongen, het weer een hele hippe ben. Ga zonde dat hij naar India gaat. Ja, nou nee. Het is juist wel leuk. Even een briefje binnen dat hier uit Friesland komt. Is toch leuk? Ja, doe je er een briefje in? Ja, ik doe er een briefje in. In wat voor taal dan? Nou, ze moet maar even naar tolk even schakelen, want ik ken alleen maar Nederlands dus. Meet bij Friesen. Wat blieft? Meet bij Friesen. Meet, dat is dan. Ja, meet in Friesland. Ja, meet in Friesland, dan snappen ze het wel. Ja, meet staat ook. Want Engels kunnen ze overal, wel niet? Ja. En waarom dacht je, doe je dan mooi? Nou, ik vond het wel nuttig om mij te doen. En ik mocht graag breien. Het is mijn hobby wel wat, dus zodoende.
Nou, ik vond het meest ontroerend bij een vrouw die kent het ze volle meer. Die zei, dit kan ik nog doen. Ik kan het op mijn team doen. Ja. En dan ben ik dan nog nuttig. En je kunt er zelf wat variatie in aanbrengen. Je hebt wat creatief. Dat is ook wel leuk. Ja. Dus die band in India had me troffen met hem. Zeker weten. Wij gaan troffen, dat we hier ben je. Ja. Zo is het maar net.